Ja, gewoon aardigheid van vroeger, van thuis. Daar heen weg zulke trekkers. En toen werd het normaal dat het werk met zulke trekkers dingen, ja, dat is een hobby. Nou ja, van die ene gaan we door en dan wou ik iets apart zijn, dus woonden we een eindtrekker, of kwamen we een eindtrekkers in. Nou, die hebben we gekocht, hebben we gerestaureerd, helemaal opgeknapt. Ja, en toen kwamen we, ja, een trekker is maken om maar te loeken, nou eens kijken hoe we de fietsen die uitgaan. Dus daar hebben we, ja, we moesten een wijn achter. Dus een wijn achter de trekker. Ja, van die ene gaan we door, dan maak ik wat op een wijn. Als had ik niet zin in een wijn die uitgaan. Dus kwamen we op het idee melkworsten. En nicht van mijn man met melkwaard, die gingen van de pleet zo en die gingen een wijn en melkworsten. Dus die hebben we gekocht en die er achteraan kwam, eerst opknappen. Ja, dat kwam een beetje eruit uit, hè. Die hadden weer vier steen verliet om de maai. En ja, krijg ze zou dat deze man een beetje diesel in het bloed hebben, want anders dan, ja, wordt het niks. En je moet ook een beetje handig wezen. Want anders dan krijg je van een oud stukje ijzer, nou, net iets moois. Ja, ik vind het heel leuk, maar ik ga nog net heel lang mee, mijn broer. En nu zit ik al vaker te gaan op naar evenementen en ik ga, nou, ik denk net eens een jaar mee. Maar dan mocht wel mee van de man. Ja, ik mag wel mee. Zolang dat ik het leuk vind en ik mee wil, dan ga ik mee. En een vriend van uw dochter, nou, die heb ik een beetje mee besmet. Zelfs hoor ik ken, leer op zo'n evenement leuk. Dus, Dat weet je net heel. nou, ze vertellen mij net alles precies. En dat mag ik niet weten. Ja, en begint je verdiepen in wat heb ik eigenlijk? Nou, dan kwamen we erachter dat we in die Friesland vroeger 173 coöperatieve melkfabrieken. Misschien nog wel meer, maar die zijn geregistreerd. Nou, dan wordt het idee geboren van probeer van elke melkfabriek naar een bus te bemachtigen. Dan zet je op een wijn en die hebben een Alzheimer evenement. Ja, ze komen van verschillende soorten mensen en die ene is best verroest door het gaatje in de wijn. En ja, ze binnen, toen die boeren normaal geen melken moesten. Toen pasten ze goed op de bus en later toen de tank kwam, ja, dan kwamen we op een staf een hoekje op de zolder te staan. Dus heb ik een oude stoel en ben ik ooit een keer erin zakken. En die vroeg ik nou, ja, er is toch nog ergens goed voor. Best ik een mooi opleidje. Nou ja, zag je dat wel. Ja, met een beetje geluid en dan was er allemaal met er wat touw. Ja, ze zijn altijd net lekker mooi als ik zie krijg. Nee, hè? Dus ja, er zit een beetje werk aan. Ja, ik leer. Ja, niks voor niks. Ik ben overal nergens verbruikt. Ik ben inderdaad, ik ben heel de doellijn, die kregen ze later een heel stuk bij beschilderen in Hienlieperstijl en overal wel in. Maar ja, die krijgen we die morgen nog een beetje hoor, die komen over bij mij. Ja, en dan, ja, ik word er waarschijnlijk hebben, want ik word al hier in dezelfde kleur hebben. Ja, om dit nou al hier een beetje, daarom verf ik zich, om een beetje eenheid in die bussen te krijgen. Want je vroeger meer in de georganiseerd of zo. We hebben ze nu al die foto's sturen en de stralen en te organiseren. Nou dan, maar eerst het schip meeltjes door de brug. Ja, ik ga alles maken en ik denk een 70 hebben, maar verschillende heb ik ongeveer een 40. Maar ja, dus ik maak nu wel 132, maar ja, ik denk nooit dat die al krijgen. Dat heb ik nee, dat verwacht ik niet. Want er zijn melkbussen bij fabrieken die ben al zo lang dicht. En dan ben ik mensen die menen dat die bussen van goud zijn. En nou, dat is mij krijg ik net werk. Kijk, in deze tijd kan ik net een melkbus kopen, want die gaan al even een gebied zitten. En het zit van mij toch nou, rond de 15, 20 euro, dan is het voor mij gebeurd worden, want dat is mijn hobby. Ik zit zelf in de horeca. Chauffeurscafé, daar hebben we wat van. Vind je dat niet spietig? Ja, weet ik niet. Nee, ik vind
vind het jammer, want ik denk net dat het momenteel een feest in de boeren was. Ik vind het prachtig dat die wij er even voor hebben, dat ik er ooit een keer net mee ben. Hoop ik net dat dit door de schrijder gaat en krijg ik er al die orenmelkbeurs, niet bandjebeursjes van maken. Want dat is ook zonde vinden. Dus ik denk met deze man in ben dat het wel bewaren blijft. Nou, ja, het is leuk, maar het is dus iets minder dan dat dus hij er echt favoriet van is. Wij helpen hem wel maar op te knappen met Sam, maar hij heeft er iets meer, maar je ziet het overal en nergens om weer een unieke melkbus van Friesland. Ik vind het wel mooi, maar het zet me op een gegeven moment ook wel een keer te jaren. Dan denk ik, nog hier en wij nog hier. Er komen steeds apartere dingetjes in. Nou, dan zag ik maar een melkbusje van de Normandië-fabriek, is net. Nee, die sting in Brabant. En ja, die heb ik opgehaald, maar dat ding had een heel apart plaatsje. En ja, ik ken er nooit juist een melkbusje van. En misschien is het wel niks, misschien stelt het wel helemaal niks voor, maar ik vind het wel heel apart. Ja, want je weet net exact wat het is. Ik weet niet wat het inhoudt. Nee, dus je bent op zoek naar mensen die jou vertellen kunnen van wat het is. Ja, als je de Normandië-fabriek, die had in 1967 in Sneeds melk ontvangen. Die bus had nummer 61, dus die had van een boer waarschijnlijk geweest om snitsen. Maar misschien is er later ik moet er een siersmeet op zetten, ik weet het niet. Nee, dus als er nog mensen binnen die er wat van weten. Ja, dit was van die bus weten, of die weten hoe zo'n plaatsje eraan komt. Want een normale bus had het net, ik heb er nooit juist zo'n bus jongen. En iedereen die bus uit shut, ja, die sluit er ook achteraan, ik heb er nooit juist jongen.